Wij zijn vandaag bij de nieuwjaarsduik en retragement. Zullen we eens kijken of het water echt zo koud is? Hallo meneer, wat komt u hier doen? Goedemorgen. Wij komen kijken naar de nieuwjaarsduik. Bent u al vaker komen kijken? Bijna elk jaar. En vindt u het leuk om te zien? Ik vind het heel erg leuk om te zien zelfs. Ja, Heeft heel u- spannend ook. Hè? Heeft u zelf ook al eens meegedaan? Nee, maar wel de wens gehad om het ooit te doen. Maar ja, toen hadden we geen tijd en nu ben ik denk ik een beetje te oud. Bedankt voor dit leuke interview. Ja? Oké. Nou, graag gedaan. Veel Tot ziens. succes nog vandaag. Hè? Hallo meneer, wat komt u hier doen? Wij komen deelnemen aan een nieuwjaarsduik. Voor de eerste keer dat we dat hier gaan doen. Het ziet er eigenlijk wel, het weer is niet zo goed, maar we hebben er wel zin in. Heeft u het ook al een keer ergens anders gedaan? Voor de andere keer? Ik heb het ooit al wel eens in de buurt van Grevelingen gedaan. Dat was ook georganiseerd door Unox. En ik wil er eigenlijk een jaarlijkse traditie van maken om dat elk jaar opnieuw te doen en het jaar goed in te zetten. En wordt u verkouden of krijgt u griep of zo van de zee? Nee, helemaal niet. Ja, dat het juist heel gezond is om in het koude water even in te springen voor genoeg energie te hebben voor het komende jaar. Dus Bedankt voor dit leuke interview. alsjeblieft, bedankt voor het interview. Ja. Hallo meneer, wie bent u? Ik ben Patrick Buijsen uit Sluis. En wat komt u hier doen bij de nieuwjaarsduik? Ik ga een keer lekker het water in. Een lekker frisse duik. Heeft u het al vaker gedaan eigenlijk? Ja, zeker. Ik denk dat het de 10e of de 12e keer is. En wanneer was het de koudste keer? De keer dat er heel veel wind zat, Ja. dan is het het koudst. Bedankt voor dit leuke interview. Ja, dankjewel. Graag gedaan hoor. En succes. Tot ziens en een dank gelukkig je. nieuwjaar. Hetzelfde. Hallo, wat komt u hier doen? Ik kom zwemmen voor de nieuwjaarsduik. En heb je het al vaker gedaan? Ja, ik heb het vaak gedaan en toen was ik ongeveer 6. En heb je het altijd al een beetje koud gehad? Ja, het is nu best koud, vind ik zelf, maar de vorige keer was het ook best koud. Ja, het water staat hoog hè? Ja, dan hoeven we niet zo ver te rennen, dat is eigenlijk wel gunstig. Bedankt voor dit leuke interview. Ja, dank u wel. Namens RTV Schaldemond wenst namens RTV Schaldemond iedereen een prettig 2019. Ik ga me nu snel omkleden, want ik heb het super koud. En ga een lekker warme kop erwtensoep halen bij de zeemeeuw. Tot ziens!